Even met de profeet te praten. Opstel. Maak je niet druk met het leven. Het leven duurt maar even. Hoe gaat het? Zeg Gabriel, weet je? Mandy. Oké, Mandy, hoe gaat het? Hoe is je dag vandaag? Prof, begonnen. Oké. Laten we even in de Bijbel gaan. Om weer wat te bewijzen dat onze mensen altijd een grove dag hebben. Een grove jaar, een grove week. Een grove leven, een roffe leven. Begrijp je? Lees Jesaja 61, vers 1. Want we zijn hier, die is massa dan een BROKO-HATI. Een BROKO-JE. Omdat onze mensen altijd met een gebroken spirit zijn. Waarom denk je? Kijk hier, kan je dit herinneren? Kan je dit herinneren? Na dit hebben we geen therapie gekregen. We hebben geen begeleiding gekregen. Dus daarom, wat je zegt, je hebt een roffe dag gehad, is gewoon iets dat we gewend zijn nu. Maar dat we geen therapie hebben gekregen hiervoor. Begrijp je? En de therapie is nu de Bijbel. We gaan je even een beetje therapie geven van de Bijbel, zodat je kan begrijpen waarom deze dingen met ons gebeuren. Begrijp je? Lees zij aan. Dat boek van Jesaja, hoofdstuk 61, vers 1. Dat boskopuman voor lusu. Dat boskopuman voor lusu. Want als je een roffe dag hebt, moet je voor lusu krijgen van die gedachten toch? En van die problemen die je hebt. Lees het. Dat jij, vers 1, dat jij voor masra gado denamitapu. Dikasi, masra ben sal voor mij, voor preki dat bunyusu. Die dem saka pasi suma. Hoor je wat de Bijbel zegt? Masra ben sal voor de profetie. Die preki aan nyusu die de saka pasi suma. Lees het. Aben seni mi kom pour meki dan BROKO-HATI suma kon boombaka. En BROKO-HATI suma kon boombaka. Begrijp je? Want no kan je dan een BROKO-HATI. De profeet deed je voor je woord of voor meki kon boombaka. Begrijp je? Lees het. Putai dem slafu dat die dem de free. Putai dem slafu dat dem de free. Want in jullie kettikoti, wat gaan we doen? We gaan kleding kopen en de stad gaan wandelen, gaan dansen. Maar we zijn niet vrij. We zijn niet vrij, zuster. Begrijp je? We zijn niet vrij. En voor ben vrij, we op de probleem. Begrijp je? Omdat we nog vrij. De Bijbel is zo dat we nog vrij. Eén ding maar kan ons vrij maken. Dat gaan we straks weer lezen. Lees. En voor op dat doen, also die dan boeien man. Voor taki, voor dat boeiari, voor masra. Zie, voor op adoro die de boeien man. Boeien man wil zeggen, je bent in de gevangenis. Wat voor soort gevangenis denk je? Gevangenis van je eigen gedachten. Gevangenis van je negatieve gedachten die je hebt. Begrijp je? Problemen die je hebt. We poeren je uit de gevangenis dat. Begrijp je? Je prediker 4 vers 1. 4 vers 1 toch? Daarom zijn wij hier, zuster. Uno de jafu zelf voor de smafoon aan boer toe. Sa BROKO-HATI. Begrijp je? En de Bijbel kan doen dat je woord of God. Want veranderen, waar begint verandering? Bij jezelf. Dus als jij verandering wil in je leven, moet je bij jezelf beginnen. Maar de profeten staan hier om je de richtlijnen te geven. Begrijp je? Lees. Dat boek voor prediker, hoofdstuk 4, vers 1. Zo ik ben draai kom bakken en ik ben praxeri. Abra alla dem quincy, die zie de passen naar onder de zon. En zie alla de quincy. Dit noemen we een quincy. Wat je vandaag hebt meegemaakt. Aan een quincy? Nou een quincy, zuster. Lees eens de Bijbel, het is about quincy. En ik ben luku naar dem water ai. Voor dem suma, die zie dem ben pina. En zie je water ai voor people naar daarom moet het ja. Je na water ai no mouse tak water ai ding in you. Begrijp je? Zo is je dus maar voeten de wakapsa. Daarom weer kaarting, maar die ne wan kom. Begrijp je? Maar dat alles maar is schenkie a woord of God. Maar de Bijbel voor God o dres unubaka. Begrijp je? Lees dat. En trakti ben de na dat zij voor dem suma. Die zie ben quincy dem. Maar dem no ben abi no een troostuman. Een troostuman no bede. Sana een troostuman no zuster. A word of God. Tide de a troostuman da grontapu. Yeah, right. A plaka man ang ingino wakamoro e suko troostu intrasani. A troostu de in a Bijbel. God zijn het troostuman ki unu. Je ziet in Romeinen 15 vers 4. Wij zijn de troosters met de Bijbel is onze troostersus. Alles dat verkeerd gaat, moeten we terug naar de Bijbel voor kiezen troost toe. Begrijp je? Lees. Dat boek voor Romeinen hoofdstuk 15 vers 4.
Because dan ben script dan sani disi na fesi. De Bijbel beschrijft volgens mij naar geboren toch? Ja toch? Lees. Zodat we kan leren. Zodat we door een passentie naar een troost doen in dat boek, we kan abi hopen. Heeft u dat begrepen? Lees het toch al, lees het. Mevrouw Mandy, zus Mandy toch? Lees het nog een keer voor mijn zuster. Dat boek voor Romeinen hoofdstuk 15 vers 4. Because dan ben script dan sani disi na fesi. De Bijbel is van tevoren geschreven, zus Mandy. En waarom? Lees het. Zodat we kan leren. Zodat we kunnen leren. Begrijp je? De Bijbel is om te leren. Het is niet om op je dressoir te zetten of op je bed. En je leest het nooit. Het is om te leren. Lees het. Zodat we door een passentie. Dat door geduld. Ja toch, geduld. Zodat we door een passentie naar een troost doen in dat boek, we kan abi hopen. Door geduld te hebben. En hoop. En troost in het boek. Zodat we weer hoop kunnen hebben in het leven. Begrijp je? Er is weer hoop, Mandy. Een hoop die naar boek. Kim waarheid zal je vrijmaken. Dat zal je vrijmaken, Mandy. Begrijp je? De trooster is de Bijbel. Dat naar Heilige Geest bak. En dan apart je ook voor die troost toe. De Bijbel is de Heilige Geest. Zou je lezen dat naar troost toe volgen? Lees die zodat. Dat boek voor Johannes, hoofdstuk 8, vers 32. En ons sabi de waarheid. En de waarheid zal maken ons vrij. Wat zal ons vrijmaken, Mandy? En wat is de waarheid van God, denk je? Maar laten we even gaan naar de Bijbel, wat het zegt. Voordat je jou... Dus wat jij zegt is, je moet voor God gaan met al je problemen. En alles dat je hebt gedaan, toch? Maar zijn waarheid gaan we even lezen voor je. Lees. Dat boek voor Psalm, hoofdstuk 119, vers 142. Je gerechtigheid, de gerechtigheid voor tego. En je wet, de waarheid. God zijn wetten zijn waarheid. Begrijp je? En de waarheid zal ons vrijmaken. Dus alle stress dat je hebt, hoe denk je dat het geregeld gaat worden? Door de waarheid. Begrijp je? Door zijn waarheid. Want oké, bijvoorbeeld, we hebben geldproblemen. We hebben relatieproblemen. We hebben gezinsproblemen. Zijn de problemen op blakken hebben? Drugsproblemen. Criminaliteitsproblemen. Al die problemen kunnen we oplossen met de wetten van God. Begrijp je? Zo simpel is dat. Maar wij kiezen juist voor de harde kant. Begrijp je? Wij kiezen juist die atrangasi. Je begrijpt toch niet, sir? Hoe nou de brada filo kuja? De brada filo ja. Uan boef you. Hoe nou de jan takur die op people? Ze begrijpen ons nog niet. Maar de die gado op de ai met de begrijpen. Begrijp je? Maar hoe de jan volgt. Hoe als je boef des man kuno. Allah. Dan we gaan naar een wet voor gado. Begrijp je? Elke probleem wat we hebben. Nou, omdat die kranga is komen in gado. Begrijp je? Wat wil je nog meer weten? Hoe aan troosten? Je hebt je Bijbeltekst. Je hebt je Bijbeltekst. Maar je moet een Bijbel kopen. Heb je een telefoon? Heb je een telefoon? Dus je ziet vooraf voor je. Als je gewoon een Bijbel geeft, zolang je... Waarom? Welke moet je doen? If you want Bible, you want Bible, Latour. Wat is het? Dit bij Latour. En kijk hier ook naar wat is hier. Staat hier boven. Wat er aan de wang aflopen. Dus hoe gaan we vrijkomen van God? Hoe zal de waarheid ons vrijmaken? Laat me een paar wetten van je lezen. We gaan een paar wetten lezen, ga je zeggen wat fout is. Geef Deuteronomium 22 vers 5. Geef Deuteronomium 22 vers 5. Je hoort dat niet. Je gaat naar omhoor de wet die u die boek. Deuteronomium 12. On many zou leren u, maar wat je vrij zal maken. Begrijp je toch? Maar een paar wetten van je lezen, zodat je weet wat dit mag ik niet meer doen. Zodat mijn problemen opgelost worden, zodat je voorbaat kan zitten. Begrijp je? Lees Dat boek van Deuteronomium hoofdstuk 22 vers 5. Want uma nos averi crossi, is het een man suma crossi. En een man nos averi crossi, is het def voor een uma. A la suma, is het dus zo, de tafru die masra jugado.
Dus dit is een van de wetten. Maar voor zo'n nou wet, we pakken een van de bieden. Je moet er 28, 1 naar 15. De reden zeiden met bepaalde sanifsan aan de oen. Dus wij noemen onszelf Blakkamang Kriul of wat. Maar we zijn de Israëlieten volgens de Bijbel. En waarom dit alles met ons gebeurt? We gaan dat even snel lezen, dat komen we te lezen. Dat boek van Deuteronomium, hoofdstuk 28, vers 1. Dan blessing aan de vloeken, vers 1. En als het passa zo, dat hij even je arki vindt, dat de stem voor Masra Yugado, to see, en doe alle hem commanderi, die ze niet commanderi uit die dead. Dan Masra Yugado, ze zegt u heen, dat tapu alle volken voor grond tapu. Ja, dus Asweri zou je met gaan doen. Als je luistert naar mijn geboden en ze op nahoudt, dan wordt die heet op alle volk voor grond tapu. Dus ga dan ook creëer gelijkheid. Altijd aan mijn doen en volk voor dat loopt toe. Dan moet ik je hoort de commandering mee, dan ga je geboden, ga je op elke ander volk zetten. Maar de keerzijde van de medaille, dat wil je ook genoeg. Lees. Vers 15. Maar als het passa zo, dat hij even je noos arki naar de stem voor Masra Yugado, hoe zie en doe alle hem commanderi. Dan hem weet die ze niet commanderi uit die dead. Dan alle dem ploegen ze komen naar je tapu en dem ze winnen je. Ja? Als we niet luisteren naar wet en zijn geboden, zullen alle vloeken op ons afkomen. Wat is nou goed? Is het positief of negatief? Vloeken. Negatief toch? Dus hij zegt van, Tino hoor nu wet, dat alle de vloeken op ons naar je tapu. En de vloeken zijn negatief. En alles dat met ons gebeurt, is negatief toch? Wat want dat wat we is niet gedaan. Wat hebben we niet gedaan? We hebben zijn wetten niet onderhouden. Dus we begrijpen het niet. Dus alles dat gebeurt, is omdat we onze wet hebben overtreden. Begrijpt u? Dus daarom moeten we terugkomen naar de Bijbel. Dat gaat ons vrijmaken. Dat gaat ons vrijmaken. Want soms kan je niet slapen, je hebt hier wat gedachten van, hé, waarom dit, waarom dat? En afgeweken van zijn wetten. Gewoon simpel dat je bij afgeweken van zijn wetten. Want hij had die voeren naar alle zijn. Geef ze atleet, zij ik moet uit de actief Geef ze ik moet uit de actief gimana? Want zolang je naar de boek of gado, dat je hebt hoe denk je de trasan of de trasan ook comité dat je hoort in het doen. Je denkt dat als stress niet, een probleem niet. Lees. Dat boek van Jeremia, hoofdstuk 17, vers 9. Dat had hij de bedrieking, morgen die alles aan. Kent dat ja is bedriegelijk. Ja dan. Wat zal men die vanaf doen? Wat kan je doen? Op motor voor BROKO-HATI, motor voor alle de SISA. Dat ben ik gelezen toch? Zo'n woord. Dus u bent al in zo'n woord. Ja? Heb je aan genomen? Nee, dat is dat woord. Geef 1 Johannes. 1 Johannes 1. Vers 5, no? Of no? Vers 5 dat. No, hanap. Johannes 1. Give 1 Johannes 1 voor. Dat boek voor 1 Johannes hoofdstuk 1 vers 5. Wat een krimpassie na inida leti vers 5. Dan disi de da boskopu. Disi wie ben jere voor hem. En disi wie taki ki untaki. Gado de leti. En no one dungru de na hem ini kwek. Wat is licht? Ja toch? Er is geen duisternis in God. En wat is licht volgens de Bijbel? Die wil die snel dat je hoort in Kombaka. Want God is licht, dat zegt hij. En hij zegt, heeft je aangenomen door de Heilige Geest. Maar we gaan kijken nu wat de Heilige Geest is. En wat de Heilige Geest ons zegt. Begrijp je? Zoals ik daarnet zei, ons hart is bedriegelijk. Wij denken van is de Heilige Geest niet moeten zeggen. Maar hij is gewoon bedriegelijk. Wat er in je hart afspeelt. Lees. Dat boek van Spreuken hoofdstuk 6 vers 23. Die kasi na commandering de wan lampu.
En de wet de leti. Zijn wet is licht. Wat zijn wet dan is licht? Ja toch? Dat hebben we ook gezegd. Because dat commanderen de wan lampu. En de wet de leti. We gaan naar Johannes. Dat boek voor 1 Johannes 1 vers 5. Dan disi dat boskopu. Disi wie ben jeri voor hem. En disi. Vitaki die untaki. Gado de leti. Ja, dit is de boodschap die we hebben geleerd van hem. Van wie? Van Christus. En wat Christus heeft gezegd, sowieso, dat is wat de Heilige Geest ons leert. Dus jij kan niet iets anders hebben en zeggen van, hij heeft je aangenomen. Dan klopt er iets niet. Ja. Begrijp je? Dan klopt er iets niet. Zeker. Ben jij bereid om te luisteren naar zijn woord, naar wat hij je opdraagt? Als jij bereid bent, zal hij alles voor je doen. Joshua 1 vers 3 en 5. Nee, laten we iets voor je lezen. Hij is bereid. Ben jij bereid om oplossing te krijgen van God? Voorwaarts hoort iets. Ja dan. Ben je gehoorzaam naar hem? Hoe? Altijd. Dan gaan we naar toetsen even. Dat boek voor Jozua hoofdstuk 1 vers 8. Dat boek voor de wet. No sa libi je mopo. Maar je sa praxerium bijna aan neti. Je zegt van altijd. Maar een boek voor wet, nog moet voor je mopo. Maar je zegt je hebt geen Bijbel. Dat wordt één rode vlek. Een woord toen zag mopo voor je mopo. Je denkt niet aan neti. Want de leraar zegt van dit mag ik wel doen. Lees. Dat boek voor de wet, no sa libi je mopo. Maar je sa praxerium bijna aan neti. Hoe je kan doen alles aan is. Dit is schrijven in de Pipini. Zodat je kan doen wat er erin staat. Waarvan God houdt. Lees. Because dan je sa waka. So lekker je wani. So lekker je wani. En alles aan is a waka boom na nga view. Hoor je wat hij zegt? Dat alles aan zijn wakka boom naar jou. Dat staat er in de Bijbel. Begrijp je? Dus de Heilige Geest waarover je het hebt, is jouw eigen hart. En het is bedriegelijk. De Heilige Geest gaat ons leren van, go baka na wet fugado en doe de sansa scrivi, die je eigen boom voor een wakka boom naar jou. Laten we bepaalde wetten voor je lezen. In Deuteronomium 22 vers 5. Laten we een wet voor je lezen, om te zeggen van, om te wijzen wat de Heilige Geest werkelijk zegt. De Heilige Geest is de Bijbel. Dat boek voor Deuteronomium hoofdstuk 22 vers 5. Want uma was alweer crossi, is de man suma crossi. En want man was alweer crossi, is de voor een uma. Wat u aan de Bijbel zegt, een vrouw zal geen kleding dragen die een man toebehoort. Dat is een zonde. Bedriegelijk. 1 Timotheus 2 vers 9. Laten we wezen dat bepaalde wetten van God hier de wetten van God hier overtreden. Dat boek voor 1 Timotheus 2 vers 9. Zo schrijft hij, dan oma moest weer crossi, is in een sorry dan skin. Ja, de vrouw zal geen kleding dragen die haar lichaam exposed. Nee, die hebben aangesproken. Wie je bent gekleed, denk je dat je gekleed bent volgens God? Tuurlijk, hoe? Ik ben niet gekleed zoals God dat vraagt. We hebben het gelezen. We hebben het net gelezen. Jij zegt je gelooft in de Heilige Geest. We lezen het nu uit de Heilige Geest. Hij is er wel tegen. Lees het nog een keer. Dat boek voor 1 Timotheus 2 vers 9. Zo schrijft hij, dan oma moest weer crossi, is in een sorry dan skin. Dan een sakafasi. En voor dwingen dan schrijft hij. De oma moest weer crossi aan een soort skin. Jullie gaan wijs niet. En je rokjes boven je knie. Is een modest kleding. Ja toch? Noem je dit modest kleding? Huh? Oké, dus nu moet je weggaan omdat de wetten naar buiten komen. Al 5 minuten zou je blijven.
contribution voor betalen. Als je niet er opstelt, van nu je gewoon rebellion zijn tegen het woord van God. Wel lees uit de Bijbel. Die tieners hebben, omdat het Sabbat is, je moet thuis blijven. Lees dan aan Sabbat. Lees wat de Sabbat is. Je hebt het nodig voor de zon. Maar niet voor jou om mee te nemen. Het is voor onze mensen die komen luisteren. Nee, je mag niet in de zon staan, daarom. Doe nog maar plight. Vamos ver se para primeiro aí, né? Canta aí. Até morrer, não é o outro aqui, dat is de medicijn van Andrea. Oh, is echt hetzelfde. Is echt hetzelfde, hij zei ja, dat is zakot. Is echt hetzelfde. Aha. Ja, dat kan toch. Ja, de duivel kiest hoe. De duivel kiest hoe. Wat voor scheiding is er dan? Dus de mensen die geen wetten houden, maar ik weet niet dat de Bijbel zegt dat. Heb ik gezegd dat je... Heb ik gelezen, broeder, lees het dan. Wat is Jotse? Wat is Jotse? Wat is Jotse? Ik vraag je, ja toch? Huh? Je zoekt dat gewoon op de refosie, dat gaat op het alasanta. Gimana? Wat is dat? Kom nou. Kom. Sabat tu ne prat monita oleh, dis mau moni sabat. Sabat tu ne by the Bible judge, ik judge niet. The Bible. Hoe moet je voor je lezen wat er in de Bijbel staat? Je ziet, we zoeken oplossing die problemen, maar nou een arkie, lees. Dat boek van Matthäus, hoofdstuk 6, vers 19. De trubudu voor hemel, vers 19. We moeten zoeken voor goede. We moeten zoeken voor goede naar grond tapu. Zoeken gewoon hoe kon je voor dat gaat ook alasani. 633. Je ziet, dat werd Ecuador nou dat alles maar een probleem. Maar alles maar met gado jepte. Alles maar zoeken je pina gado. Maar te a tablet sa drinken pita. Dat kunnen we naar je pito. We are gods, we are kings, we march in faith, cause we believe we can change the world to what it needs, stand against our enemies, cause we can. Yeah, can't nothing ever stop us. Take one and another will rise up. We'll endure until we reach the end. We are gods, we are kings, demanding change, cause we believe we can.